of te schamen voor je doen en of je laten. Je eigen goddelijke gang te gaan was de boodschap. High, happy and never in a hurry was een van jouw geliefde credo's. Schaapjes op het droge hebben wij nooit gehad. Maar we leefden wel op de hoogvlakte van het geluk waar het goed grazen was. Marihuana, jouw genotmiddel en medicijn. Jouw bondgenoot in good morning spirits. Jouw brandstof for a brand new day. En je had er altijd zin in. Altijd. In het gras en in het leven. Immers. One puff of kief in the morning makes a man stronger than 100 camels in the courtyard. En wat was je sterk. Tegen wil en dank ben je verzeild geraakt in de war on drugs. Maar een oorlog had je al meegemaakt en dat wilde je nooit meer. Jouw strijd is gestreden, maar wij zetten hem voort. Want we blijven erin geloven en we blijven erop hopen dat die strijd eens gewonnen wordt. Helaas maak jij dat niet meer mee. Maar de bevrijding is aanstaande en dat vieren wij vandaag. Wereld en wetgeving zijn stapelgek om ons nog langer aan het lijntje te houden. Willens en wetens weggegooid geld. Sprakeloos ben ik dat onze club zo klein is. Dat zoveel oren doof zijn voor moeder natuur. Dat zoveel ogen zich sluiten voor oude cultuur, rituelen en gebruiken. Ons aangereikt door moeder gras. Dat ons aanraakt, met ons meeleeft, ons doet zinderen van energie. Leven ons eigen genotspatroon. Lieve mensen, zelfbeheersing is het toverwoord. Geef omstandigheden nooit de schuld. Mens, ken uw grens, gebruik met mate. En het paradijs zal u deelachtig zijn. Preken voor eigen parochie? Ach, dat doet de dominee toch ook. Maar naar hem willen wij niet luisteren. En hij op zijn beurt niet naar ons. Want hij is bang voor onze vrijheid. Bang om zijn greep op de kudde te verliezen. Bang wil hij ons maken met gevang, hel en verdoemenis uit eigen belang. En dat zit zo diep, zo menselijk diep. Aan ons de taak om in die diepte af te dalen. De oogkleppen voorzichtig af te doen, mits de blinde bereid is tot overgave en waarlijk wil zien. De tijd lijkt nabij dat men zich eindelijk laat leiden door gezond verstand. En wij gaan vrolijk voort met bevrijden, hier en nu. Dank je, Gert Leers, die niet hartleers wenst te zijn. Dank je, Dries van Acht, die acht slaat op wat er in de samenleving speelt. Dank je, Ballonnetje, Ooievaartje, Dampkring, Tweede Kamer, Siberië, Bulldog, Brothers, Trinity en alle anderen. Dank je, tenslotte, Simon Vinkenoog, die oog had voor alles wat ons bindt. Simon, die openlijk uitkwam voor zijn liefde voor het moedergras. Simon, die een leven lang opkwam voor ons recht op roes. Wij zijn je dankbaar, mijn allerliefste schat. En zullen jouw lijfspreuk blijven herhalen. Verdomde oorlog, bezielde de vrede. Dank u. Dankjewel, Edith. Het werd hiervoor al geroepen, hij heeft je gehoord en ook daar geloof ik heilig in.